Goeien en welkom bij Joet. De problemen met de bregen en sluizen in de Oosterdiek moeten zo gauw als mogelijk ompakt worden. Dat vindt een meerderheid in de Tweede Kamer. Van de middag kwamen de zwierigheden wijdwijdig onder water in Den Haag. Juster ging het maar liefst 3 keer mis. Joet geregeld rein op de Oosterdiek. Maar dat wie juster heel oors, maar de steuring in de bregen. Bij kwamen de zoons die in de meesten urenlang in de file in de baan en de zinnen. Het wie al de fjetje steuring dit hier. Er moet gauw een aankomen onder problemen, vinden Tweede Kamerleden. Ik kan het ook zeggen terug in. Ik denk, ik ben totaal versleten. En dan is het weer dit en dan is het weer dat. Juist weer het met uitzetterij. Maar we halen een paar kamervragen die ik gesteld had. De minister zei, ik zal er een verste montageploeg op zetten. Althans een ploeg die repareren kan als er wat is. Maar ja, ik denk, ik zou juist gek zijn. Als ik een auto hier zou willen steuren, dan heb ik hem al lang bij de sloop staan. Ja, er moet in de techniek zacht worden. Maar ik vind op het moment dat die bregen des te net meer oorheen kiest. Dan moet ik zorgen worden dat er heel snel omleid wordt. Want dat duurt nou vaak nog heel erg lang. Dat is naar de orenbaan leidt en dat is wel weer rieden kist. Krijg je hier een soort klachtenoer? Jazeker. Via de mail, via Twitter, mensen die ons spreken. Heel soort klachten over de Oosterdiek. En ja, dat is ook wel terug, dat denk ik. Het is klaar met de Oosterdiek. Die bregen en sluizen die moeten met voorrang vernaaid worden. Dat hebben we natuurlijk nog net moe klaar. Want voor mij denk ik het echt hoe waar komen de belangrijkste keuzes. Waar komen de prioriteiten. Dan wordt het nooit, denk ik, dat het deel erbij zocht is. Dus ja, dan moet naar bouwd worden. Dus ik denk dat we van de zomer hopelijk toemjende, een beetje storingvrij doorheen kennen. Ja, uw verslagjouwer Onno Valkenaar is in Den Haag. Onno, hoe wordt er over de problemen met de Oosterdiek praat in die Tweede Kamer? Nou, de Tweede Kamer weer hartstikke duidelijk, ja. Wie een Kamerleden die zeggen van hoe kan je een miljoenen reserveren van kunstproject op de Oosterdiek. Als je net eerst garanderen kennen dat die bregen gewoon hier en dicht kennen. En de oren Kamerleden zijn heel simpel van minister, los het op. Ja, en die minister, had hij op korte termijn een oplossing? Nou, het echte aai van Columbus had ik nog net gehad. Ze had uitlijn dat ze is dwaande in bij een renovatietraject van beide bregencomplexen. Nou, een pad van die renovatie is al uitvierd. Maar dat betekent nou dat in een volgende fase, en dat is dan het Takkemier Safir, die bregen op een nij balancieren worden moeten. Den Jonken had de minister tas zijn dat ze schiensil wat er verder nodig is om steringsliekers die van juster te voorkomen. Nou, ik vreeg je mee of dat voor de Tweede Kamer voldwaande is. Het debat dat rint nog in de commissie Romte hierachter. En ik denk dat de Kamerleden in de tweede termijn nog wel een paar pittige vragen haar zullen van minister Schultz van Hagen.